This is the energy vibration Lezing voor de Weegschaal Sun, Moon and Rising. Het is de 15 week van de maand 2018. De week begint van de 9 tot en met de 15th. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun. Bedankt voor de terugkomst. Het is een week, een powerful, positive week. The number is 11 en 2, oké. In deze week, het is een week van justitie, balance, rechtvaardigheid. Dus het is een week van balance voor jullie. Het is een positive week. Je begint de week op maandag met de energie van de world. Dus wat dit zegt voor jullie is dat er is een eind. Er is een eind dat komt naar jullie naartoe. Een positieve eind en een nieuw start. Oké? Deze positieve eind en de start komt met bescherming. En deze bescherming komt van een autoriteitsfiguur of iemand die beschermt je. Iemand die wil je steunen en beschermt in een situatie in je leven. Oké? Dinsdag heb je de energie van de 9 van de 9 van staven. Oké, de 9 van staven. En de 9 van staven is dat je bent beschermd tegen whatever energies. Het is zo, het says, sommige mensen proberen vooruit te gaan en daar komen heel veel different mensen naar je toe en situaties naar je toe en je probeert het gewoon en weet je echt. So it says nee, ik laat dit niet over mij komen. Ja, tot hier en niet verder. Dit moet best wel stoppen, dat soort of ding. En je staat op voor je recht, omdat je bent klaar voor alles. Het is zoiets als je denkt, hey, ik heb genoeg gezien en gehad. Nou, daar komt een eind, want ik ga vooruit in mijn leven. Hier op woensdag hebben we die energie van de 4 van Pentacles. En dit zegt dat whatever financial steun en support je wil, je gaat het best wel krijgen. En this is positive, oké? Op woensdag, de energie van de toren komt binnen. Sommige mensen zullen besloten om weg te gaan van waar ze zijn. Sommige mensen zullen besloten om te laten een situatie voor wat het is en vooruit in zijn leven. Sommige mensen willen besloten om bepaalde mensen achter ze te laten en vooruit in zijn leven vanwege dat ze realiseren dat daar komt geen goed. Sommige mensen misschien ben je gaat besloten, hey, echt, ik ga op zoek naar een nieuwe baan en dat soort van ding vanwege dat je krijgt niet de juiste energie dat je wil in een situatie. Maar geen zorgen hierover. Je wordt beschermd en daar komt iets positiefs en iets beters. Oké? Dus dat is goed nieuws. Zaterdag, beste dag. Maandag en zaterdag is een positieve dag voor jullie. Maandag en zaterdag. Op zaterdag krijg je de energie van de magie. Energie van de magie is een zeer positieve energie, omdat jullie dragen deze energie, omdat jullie gaat een oplossing best wel vinden voor een situatie. En deze is een positief goed oplossing. Op zondag, het is die energie van de hoge prinsesje. Op zondag, je gaat even zien dat de situatie dat had je geblokkeerd voor een tijdje is nou tot een eind gekomen. Luister naar je intuïtie. Luister naar je intuïtie op zondag. Een nieuwe start ook komt voor jullie. Dus als jullie was op zoek naar een woning, dat ga je best wel krijgen. Als we bekijken de beginning van de week, daar is een eind dat komt naar een situatie. Je bent beschermd. Oké, dus als je bent door moeilijkheid en moeilijke situatie dat is gebeurd in je leven. Het is een karmatische situatie, maar nu het is tot een eind gekomen waar je gaat even zien dat je bent klaar en je staat firm en je bent beschermd door alles wat naar je toe komt. In het midden van de week
Meestal van jullie krijgen helpensteun van een stier, een maag of een steenbok. En dit is echt een man met geld. Dus deze man is, weet je, is echt krachtig. Deze man kan laten dingen voor jou gebeuren, oké? En die gaat je echt even laten zien dat, weet je, als je zit gewoon in, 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 in zonder geld, of als je zit zoiets als, ja, ik kan veel beter verdienen, dat soort dingen. Je vraagt de universe en somehow deze man gaat je veel geld laten, heel veel geld. Dus die gaat, ik ken een man of een vrouw, dat is een stier of een steenbok of een maag, komt in je leven en die gaat deuren voor je open. Als we kijken even die energie van de laatste deel van de week, heb je die energie van de Vier van Pentacles en die energie van luisteren naar je intuïtie. Als je luistert naar je intuïtie, je krijgt positieve informatie om hoe je kan omgaan met een bepaalde situatie en hoe je kan een situatie afbreken. Hoe je kan een situatie even verlossen uit je leven. Voor eens release jezelf van een situatie, oké? En een nieuwe start komt in, omdat de geledenheid, als je bent op zoek naar een nieuw werk of je winst en ook daarvoor, het gaat je best wel lukken. Dus begin op zondag om te bekijken, want je gaat even zien een opportunity of een kans komt naar je toe. De energie dat jullie krijgen van de conscious energy is een aarde element. Dus dit is goed voor jullie. Dit is een heel veel balans. Om in de middel van en de center en de steun van die week, het is loslaten. En je krijgt 11 en je krijgt 2. En dit is goed van wekens doordat het is een positive energy dat komt in. De aarde element, het zegt wees dankbaar en accepteer die abundance dat de aarde gaat bestuurt op jou, oké? Dus wees dankbaar voor, en wees altijd dankbaar voor de kleinste dingen. Als je wees dankbaar daarvoor, de grote dingen komt binnen pas, oké? Als je gaat even verder, als je hebt een vraag, dat je stel je vraag. Als je hebt een vraag dat je wil beantwoorden, stel je vragen. En het is wees assertief. Wees assertief in je leven. Zit niet om te denken dat ik wil. Ga even op zoek. Ga het even doen. Sta op en ga daarvoor. Omdat als u zelf daaruit gaat en zet jezelf en zegt, luister, universe, ik wil dit, ik wil dat. Weet je, en wees dankbaar voor wat je heeft. Dan meer komt op je pad. Oké? Dus, ik wil zeggen, dankjewel. Niet vergeten om te delen deze video's. En bedankt voor de nieuwkomers en alle nieuwe mensen. Bedankt voor de oude mensen. En ik wens jullie een zeer fijne week.